De huidige generatie Fiesta loopt op zijn einde en om dit hoofdstuk in schoonheid af te sluiten heeft Ford besloten van nog één keer een effortje te doen en de ultieme versie van de Fiesta te maken, de Fiesta ST 200. Een exclusieve, snellere versie van de Fiesta ST, beperkte oplage van 1000 stuks. En dat maakt deze ST meteen ook de snelste productie Fiesta ooit. De optielijst voor de ST200 is zeer overzichtelijk, als in quasi onbestaande. Je koopt een ST200 altijd in het Storm Grey, altijd met zwarte velgen, een dikke ST200 sticker op de poep. Binnenin zijn er altijd de comfortabele verwarmde Recaro-zetels. Exclusief voor de ST200 is dit zilveren biezeke op de veiligheidsgordels. En je krijgt er ook altijd de Sony knoppenzee hierbij, waarvoor dat je best heel even belt met een ingenieur om op een telefoon te kunnen koppelen. Maar buiten die knoppenzee is de Fiesta vooral heerlijk eenvoudig gebleven. Daar is die een robuuste, korte, manuele zesbak die je bijna voelt in welke versnelling dat je die ook wil slingeren. Daar is een hele directe stuurfeel, een rechte comfortabele zithouding. Throttle response is altijd instant. Je hebt direct een heel goed gevoel van wat die auto wil, waar die naartoe wil. En bij gevolg gaat het ook al heel snel die wagen sneller door de bocht te slingeren. Het onderstel van de ST200 is ook 30% harder geworden. Maar gelukkig wordt dat meer dan voldoende opgevangen door de heel comfortabele zetels. Ik heb de indruk dat die veel smaller zijn dan destijds bij mijn Focus ST. Ofwel is mijn gat gewoon dikker geworden. Dit verbeterde onderstel werd dan wel geïntroduceerd bij de ST200, maar is niet exclusief voor de ST200. Vanaf mid-2015 hebben eigenlijk alle Fiesta ST's dit verbeterde onderstel gekregen. Die kortere zesde versnelling van de ST200 maakt natuurlijk dat het altijd heel goed vooruit gaat. Ook in de hernemingen, ook op de autostrade. De ST200 trekt vrolijk door tot 230 per uur, heb ik van horen zeggen. Maar als je ermee op de autostrade rijdt aan een constante 120, 130 km per uur, dan wil dat motorgeluid wel eens beginnen vervelen. Dat is een heel monotoon gebrom. Dus ik denk ook dat een ST200 beter geschikt is om smalle B-roads mee onveilig te maken, dan wel honderden kilometers de Gran Turismo mee uit te hangen op de autostrade. De ST200 levert, zoals de naam misschien al wel doet vermoeden, 200 pk. In derde en vierde versnelling is er ook een maximum van 20 seconden overboost en dan levert hij 215 pk. Dat maakt dat dit blokje een 1,6 liter EcoBoost, dat is een 4-cilinder turbo, de 0 naar 100 kan afleggen in 6,7 seconden. En dat is 0,2 seconden sneller dan de gewone Fiesta ST. Wat ik wel een beetje mis in een ST200 zijn de pops en bangs dat je krijgt bij bijvoorbeeld een Focus RS. Als je in deze wagen zit, dan denk je dat vanaf dat je op het gas gaat, dat de hele buurt gaat meegenieten. Maar vanaf dat je die wagen buiten hoort passeren, dan doet dat eerder denken aan een naaimachientje. De Fiesta ST200 is er voor €28.685. Dat is €5.600 meer dan een gewone Fiesta ST in zijn zwaarste, meest luxueuze uitvoering. Je betaalt in dit geval dus vooral voor die exclusiviteit, voor die beperkte oplage. Ik vermoed dat veel ST200's gaan belanden bij een of andere Ford-verzamelaar. Jammer genoeg wil die exclusiviteit ook zeggen dat er veel ST200'tjes binnen gaan moeten blijven, bij weinig kilometers op de teller, om natuurlijk hun waarde optimaal te behouden. Wat dat wel jammer is, is dat er op dat naamplaatje hier binnenin, dat er geen nummering op staat. Zoals bij bijvoorbeeld een RS500, daar hadden gewoon wagen zoveel van de 500, maar misschien heeft Ford er stiekem meer dan 1000 gemaakt, dat kan natuurlijk ook. Als je de Fiesta ST vooral wil om van te genieten en om kilometers mee te doen en door bochten te knallen en te scheuren, koop dan een gewone Fiesta ST. Als je de power wil van de ST200, dan biedt Mount Tune een door Ford goedgekeurde upgrade naar de cijfers van een ST200. Dus die power is te halen voor een fractie van het geld. De ST200 is vooral een wagentje dat heel graag wil buiten spelen, wil rondjakkeren. Hem binnenhouden omdat hem zijn voetjes niet vuil mag maken, dat zou zonde zijn, want daar is deze wagen gewoon te goed voor.